Het is een tijdje geleden, maar het komt. We zijn verhuisd, we hebben Rotterdam verlaten en wonen nu in de Hoekse Waard. En hopen vanaf nu regelmatig weer op pad te kunnen. Goedemorgen, we zijn aangekomen in Nieuw-Vorstenmeer. We hebben hier al een heerlijk nachtje geslapen en vinden dit een wonderbaarlijk mooi plekje. Echt een verrassing dit. We staan nu op een verharde plek, omdat het veel geregend heeft de laatste tijd. Maar normaal sta je hier op een camperveld hierachter. Laat ik zo even zien. Gaan we even naartoe wandelen. Vandaar kom je normaal aangereden en heb je hier het camperveld. Met sanitair, met stroom. Ik laat even het toiletgebouw zien. Doe ik normaal nooit. Maar ik vond dit wel een verrassing. We moeten wel bukken. Nou, is dat mooi of niet? Werkelijk een fantastische douche. Het sanitair gebouwtje, kom je uit. Dan heb je hier nog een heel veld. Tussen de fruitbomen, een vijver. En dat is ook camperterrein. Nou, ik vind het echt geweldig. We betalen hier iets van 16 of 17 euro, ik weet nog niet precies. Inclusief stroom.
Een leuk dorpje, Nieuw-Vossenmeer. Zometeen gaan we heerlijk fietsen. En we eens kijken hoe mooi, joh. We zijn begonnen aan ons fietstochtje. Het is gelijk al heerlijk fietsen hier. Het is gelijk genieten. Lekker fietsweertje. We zijn aangekomen in Tholen, waar we een lekker broodje gaan eten. En het zonnetje komt door. Ik wil hier even een hapje gaan eten op dit mooie pleintje. We rijden een oud Vossenmeer in. Weer even een stopmomentje. Op de Rijke Buurtse Weg. Natuurpolder beneden Sas. Prachtig uitzicht hier. Hier zicht op de sluis. Nog een ander uitzichtpunt. Nou, kijk eens.
Mooi stukje weer dit. We zijn het Nieuwe Vossenmeer weer binnengereden. Je nadert knooppunt 50. Dit is het einde van de route. En dan zijn we bijna bij de camperplaats. De laatste 10 kilometer hadden we een aardige bui. We zijn lekker nat geworden. Maar we rijden zo tegen onze camper aan. Bij elkaar geworden een kleine 55 kilometer. Dat was voor een geweldig leuk rondje om te rijden. Ik kom best wel een keer terug voor dadelijk, als het mooi weer wordt hoor. Ja. Ik vond het gewoon een heel mooi plekje. Wat doen we maar dadelijk een weekendje met het mooie weer? Prima. Na 200 meter links afslaan als Limburgweg. We gaan deze camperplaats weer verlaten. Echt een heerlijke plek. Maar er wordt heel slecht weer voorspeld dit weekend. Dus we gaan lekker even naar huis. En dan zien we de komende weken wel weer.